dit is de Dubbelglas Tweede. Dan mogen de pennen neer. Toetsen naar voren. Ik haal ze op. Super. Ja. Juna. Oh, sorry. Oké, pak heel snel een doekie. Jeetje. Timo en Jaella. En de rest kon ik niet lezen, dus jullie moeten hem nog een keer doen. Wat? Maar... wat gaat er nu nog gebeuren met onze proefwerken dan? Ja, we denken zelf dat het gaat gebeuren. Jullie moeten hem gewoon nog een keer maken. Dit kan ik niet meer lezen. Waarom ben ik weer zo onhandig? Ik snap echt wel dat iedereen baalt omdat ze door mij nu een proefwerk opnieuw moeten doen. Denken jullie dat Juna het expres heeft gedaan? Koffie? Tuurlijk niet. Als Juna het expres heeft gedaan, dan moet Driesa haar straf geven. Niet ons allemaal. Ik vertrouw het niet. Ze zei ook dat ze zo goed had geleerd. En nu gaat ze vervolgens spijbelen om nog even te leren. Ja, en ze deed er ook echt lang over om iets te pakken om het droog te maken. Precies. Nu je het zegt, hebben jullie ook gezien hoe zij die toetsen opstapelde? Telkens legden ze de nieuwe onderop in plaats van boven. Precies, wie doet dat nou? Nu weet ik het zeker. Alles wat Juna deed was gewoon onlogisch. Heb je het een beetje goed kunnen leren? Tuurlijk, ze gaat sowieso een 10 halen. Nou, ik deed het echt niet expres hoor, als dat is wat jullie denken. Hoezo heb je dan gespijbeld? Je had toch al geleerd voor vanochtend? Ik wil gewoon een goed cijfer. Mm-hmm. Zo naar dat niemand me gelooft. Ja, als ik straks een goed cijfer haal en de anderen niet, dan willen ze echt nooit meer bij me praten. Yo. Oh. Oh. Oké, ik moet zeggen, over het algemeen goed gemaakt. Er zat één uitschieter tussen. Uiteraard. Wie zou dat nou zijn? 7.4. 6.1. Maaike. Heel goed gedaan. Je hebt een 8. Nice. En ja, misschien moet je volgende keer iets eerder beginnen. Je hebt een 4. Later. Een 4? Dat is wel echt heel laag. Ik gok het op een 5 of zo, want dat kan ik nog wel ophalen. Toch niet zo goed geleerd, hè? Had ik echt geen idee van jou verwacht, Juna. Hoe vaak moet ik nog zeggen dat ik het niet expres heb gedaan? Oké, kom jongens. Dankjewel. Tot volgende week. Mevrouw? Ja. Even met u praten. Ik had een vraag. Mag ik misschien een slaapfeestje houden hier? Amber zit bij me in de klas, maar ik ken haar eigenlijk helemaal niet zo goed. Ik weet wel dat ze altijd een pak schoonmaakdoekjes bij zich heeft. Geen idee waarom. Hey, ik hoorde net je gesprek met Calan. Hoezo wil je op school slapen? Beetje keten, laat slapen. Grappig toch? Een soort minischoolkamp. Ik mag die Amber wel. Ik schrok wel een beetje toen Puk vroeg waarom ik op school wilde slapen. Maar gelukkig geloofde ze me. We gaan een filmmarathon houden. We gaan allemaal chips en chocola eten. Het wordt zo, zo leuk. Nou, kijk, het klinkt wel leuk, maar ik kan niet. Want? Ik kan gewoon niet. Ik heb al iemand beloofd om te helpen met huiswerk. Hé, hey, meiden. Ja. Ik zie jullie morgen, hè? Na schooltijd, bij mijn lokaal. Is goed. Zin in. Ik kan niet komen, sorry. Jij ook al? Ja, ik moet iemand helpen met huiswerk. Je bent niet de eerste die dat zegt. Kan je het feestje niet op een andere dag organiseren? Morgen ben ik jarig en daarom geef ik het slaapfeestje. Op school? Ja, mijn vader heeft misofobie. Hoe? Smetvrees. Ook als ik thuis kom, moet ik zelfs eerst onder de douche voordat ik hem mag knuffelen. Oh, dat is wel heftig. Kan je dat alsjeblieft tussen ons houden? Ja, tuurlijk. Dank je wel. Ik heb het zelf ook moeilijk thuis, dus ik weet hoe je je voelt. Ja, dank je wel. En ik zal komen. Ik heb er zin in. Weg? Ja. Doei. Doei. Hey. Hey, Puk. Hoe is het? Waar is de rest? Ja, wij zijn de rest. Er was dus niemand. Nou ja, Amber. En ik. Hey. Waar is iedereen? Zullen we het verplaatsen naar een keer dat iedereen kan? Nee, maar mevrouw, dat kan echt niet. Want ik ben vandaag jarig. Dat kan toch niet? Het spijt me heel erg. Mevrouw... Liefschat, nee. Ik breng jullie naar huis, ja? Ik vond het zo lullig voor Amber. Ik moest gewoon iets doen om haar op te vrolijken. Thomas, ze is er, ze is er. Bukken, bukken, bukken. Shh, ga bukken. Surprise! Happy birthday to you. Nina had me dus laatst om een relatie gevraagd, maar toen ik dus niet gelijk ja zei, maar de volgende dag, ja,
Toen moest zij er ineens over nadenken. Ja, ik hoorde niks meer, dus ik dacht dat ze me niet meer wilde. Wil je toch nog een relatie? Is het weer een grap? Nee, het is geen grapje. Het is gewoon, ik dacht gewoon dat je me niet meer wilde, dus... Ja, natuurlijk wil ik je wel. Eerlijk gezegd vind ik het best wel spannend, want zo goed ken ik Nina ook weer niet. Maar daar heb je verkering toch voor? Nou, over de presentatie. Ik dacht dus, zullen we een filmpje opnemen? Ja, sure. Als jij begint met het verschil tussen genderidentiteit en expressie uitleggen, dan ga ik daarna verder. Nou, genderidentiteit is of je jong voelt of een... Wat was dat? Ja, ken je dat niet? De Kiss Your Best Man Challenge. Huh? Ja, op TikTok. Iedereen doet dat. Kus. Wat is er? Sorry, maar ik dacht eigenlijk dat wij verkering hadden. Wat? Ik heb zelf die TikTok van Juna gezien. Oh, nee, maar dat was gewoon een challenge. Ja, ik ken de challenge, maar dat is echt vet 2022. Wauw, ik vind het echt niet zo chill dat Nina zo jaloers is. Hoort dat bij een relatie hebben? Ik weet al gewoon niet of ik je nog kan vertrouwen. Wat? Natuurlijk wel. Dan vind ik het gewoon niet heel chill dat je zo vaak bij haar bent. Ja, oké, dan ga ik toch niet met haar afspreken. Ja, ik ben niet echt zo'n persoon die zijn vriendinnen laat stikken wanneer die een relatie heeft. Dus ik moet nog even gaan bedenken hoe ik dit ga aanpakken. Maar beloof je dat al? Ja, beloofd. Wat is er? Is iets gebeurd? Nee, het is niks. Vuile leugenaar. Ik weet waar je mee bezig bent. Je bent gewoon een slet. Hallo, ze stuurt gewoon een foto dat je mijn huis ingaat. Ja, als ik Nina haar jaloerse kant had gezien voordat we een relatie hadden, zou ik echt nooit wat met haar nemen. Ik maak het uit. Want ik trek het gewoon totaal niet hoe jaloers jij bent. Je bent Benny gezoend, je bent Juna gezoend, je bent mij gezoend. Maar hoeveel meisjes nog meer eigenlijk? 4, 5? 8, 9, misschien wel 100 eigenlijk. Oh my god, irritant. Blijf jij? Schut? Agressiviteit hier. En ik heb volgens mij straks ook nog wiskunde of zo. Ik heb van langs? Je kan toch gewoon vragen of je er langs mag? Dat vraag ik letterlijk, maar jullie reageren niet. Laat zitten, Amber. Denk dat hij beter is dan ons. Omdat hij wit is. Oh ja, dat is waar. Rijn is een racist. Ik ben helemaal geen racist. Rot op dan. Straks zie je racistische vrienden die je nog met ons praten. Trouwens, ik wilde dus een demonstratie gaan organiseren. Stop woke brainwashing. Oh. Dus, ben je erbij? Wat is dit? Wat? Ik heb toch gezegd dat ik niet mee wil doen in een demonstratie? Waarom staat mijn naam hierop? We weten allemaal dat we allemaal gevaar lopen door die woke mensen en die culturele buitenlanders. Praat echt te hard. Hey, jongens. Willen jullie anders verder even buiten smoezen? Lisa zet best wel racistische dingen en andere vreemde ideeën op haar TikTok. Maar zouden ze mij een racist vinden alleen omdat ik wel eens met haar praat? Is er iets? Je bent toch tegen andere culturen? Wat? Ik heb helemaal niks tegen mensen van een andere cultuur. Waarom doe je dan mee met die demonstratie? Natuurlijk had Amir die poster ook alweer gezien. Ik had alleen niet verwacht dat hij echt zou geloven dat ik mee zou doen in een demonstratie van Lisa. Ga weg. Amir, ik... Rot op. Ga weg. Kian, zet die tafel even terug en ga gewoon naast Ryan zitten. Maar ik wil niet naast Ryan. Hij is een racist. Dat was wel duidelijk nu. Je werd gewoon keihard gecanceld. Wat doe je? Wat? Staat mijn naam daar nog steeds op? Weet je, we hebben geen tijd te verliezen. Mijn ouders zeggen dat alle waarheden worden verborgen. Ja, het is allemaal onderdeel van een heel groot plan. Oh ja. Die plannen worden zeker gemaakt in de holle aarde, of niet? Mijn ouders liegen heus niet tegen mij, hoor. Maar anderen denken daar heel anders over. Dat heb je zelf toch ook wel door? Ik bedoel, niemand op school mag jou meer zo'n beetje. Ja, behalve jij. Ik vind gewoon niet dat je mensen zomaar kan cancelen. Maar als jij die posters niet weghaalt, dan ga ik dat wel doen, hoor. Nu blij? Doei. Ik denk dat het goed is als jullie even met elkaar gaan praten. Dit moest voor mijn vader. Amir heeft me de hele dag genegeerd op school. Ik dacht gewoon dat ik Lisa moest helpen om van die ideeën af te komen. Nou, ze is in ieder geval wel van één idee afgekomen. Ze denkt niet meer dat de aarde hol is. En die demonstratie, die gaat ze ook niet meer houden. Ze heeft al die posters weggehaald.
Echt? Ik ben echt geen racist. Ik ben echt niet zoals mijn ouders. Ja, ik weet dat ik het zelf naar heb gemaakt, maar het was echt nooit mijn bedoeling. Sorry. Misschien moeten we haar wel gewoon geloven, toch? Oké. Okay. Dankjewel trouwens. Hij is net in het water gevallen en hij gaat niet meer aan. Levi. Hey, Levi, mag ik wat vragen? Mijn telefoon is net in het water gevallen. Weet jij wat ik moet doen? Mag ik hem zien? Ja. Nee, je hebt het niet meer geschud, toch? Oh. Oeps. Heb je niet een oude telefoon die ik heb gelegen? Ja, die ik kan lenen. Ik ga echt voorzichtig zijn. Jawel. Oh, top. Voor 50 euro mag je hem hebben. 50 euro? Hoe moet ik aan 50 euro komen? Weet wel wat anders. Wat dan? Ik wil eigenlijk wel een keer zoenen. Godverdomme. Voor de telefoon. Damme, doe eens even normaal. Echt vies gewoon. Eeuw. Nou, echt zoenen. Normaal. Doe je het toch niet? Volgens mij zou Puk gewoon naar de politie kunnen gaan. Dit is echt gewoon een soort aanranding. Ik ben mijn telefoon kwijt. Ja, hij is weg. Nee, hè? Ja. Ik dacht dus, als ik nou een nieuwe telefoon krijg en Puk dan mijn oude, dan zijn we allebei geholpen. En hoe meer mensen je helpt, hoe beter, toch? Kijk, hier. Ik krijg mijn oude telefoon. De batterij is een beetje snel leeg, maar hij doet het prima. Ik heb iets voor je. Mijn vader. Wat? Muzieknoten in een programma. Jullie gaan een heel simpel deuntje maken. Nou, oké, okay, gelukkig. Beter. Nee, maar anders... Was het toch weg? Wil morgen die telefoon terug hebben? Je vraagt het gewoon aan Puk terug. Ja, maar Puk kan er toch niks aan doen? Heb je weer een nieuwe telefoon? Nee, geleend van Levi. Toen zag ik Puk dus ineens lopen met de telefoon van Levi. Nou, toen schrok ik natuurlijk. Heb je met Levi gezoend? Wat? Ja, je hebt toch niet zomaar die telefoon? Denk jij dat ik heb gezoend met Levi? Wat heb je dan moeten doen voor die telefoon? Niks. Gewoon geleend als vrienden. Best heftig dat Yuna kennelijk denkt dat ik niet goed voor mezelf kan zorgen of zo.